Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Of de wilde beesten. Kom uit je zwembad. rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje natuurlijk. Sarah, Nicolaas van Hoeve het Lammeke in Lamswaarde. Fijn dat wij hier mogen zijn met onze aan tafel bij. Fantastisch. Ja. Hoe ben jij hier zo terechtgekomen? Ja, mijn zus en haar partner die hebben samen een cateringbedrijf. En die wilden altijd nog graag een restaurant ernaast starten. Wat gericht is op kinderen, waarbij ze lekker buiten kunnen spelen. Vooral buiten actief zijn. Dat vinden zij zelf heel belangrijk, ook voor hun eigen kinderen. En zo zijn we eigenlijk hier neergestreken. Eerst aan de kant van Terneuzen gekeken, maar toch een beetje hier in de Lamswaarde beland. Vroeger ook van het oude pannenkoekenhuis. En dat wilden we ook eigenlijk, die sfeer wilden we ook weer terugbrengen. Maar met wel als hoofddoel dat kinderen gewoon weer lekker buiten kunnen spelen. En de ouders gewoon kunnen genieten van een drankje en een hapje. Oké, dus eten en drinken, ja oké. Ja, Dat ja. gaat het hier natuurlijk ook om. Maar de speciale invalshoek, dat is dat spelen van kinderen. Ja. Wat is dat? Want jullie, in het begin zeiden jullie ook van ja, we willen juist niet kinderen. We willen ze wel weghalen achter de schermpjes, was geloof ik een beetje het verhaal. Hè? Ja. Vertel, waarom is dat? Nou, omdat wij vinden dat er te veel kinderen te lang achter een schermpje zitten. En we het juist belangrijk vinden dat kinderen in de buitenlucht en gewoon lekker buiten spelen. En niet altijd maar binnen. Want ook al regent het, ja, ik zie dat hier ook heel veel trekken gewoon lekker een buitenpak aan. En gaan gewoon alsnog lekker buiten in de regen spelen. Slecht weer bestaat, niet alleen slechte kleding. Ja, zeggen ze wel eens, hè? precies. Dus, Ja. Oké. Dus zodoende. En merk je dat de kinderen en hun ouders daar ook, ja, dat ze dat leuk vinden, dat ze erop afkomen, zeg maar? Ja, vooral ook in de zomer. Dan merk je echt wel dat om 10 uur gaan we open. En dan is het echt gelijk dringen. Zijn ze er vroeg op pad. Ja. Waar gaan ze dan, want wat bieden jullie eigenlijk allemaal? Wat qua spelen, zeg maar, Nou, voor de kinderen? we hebben de buitenspeeltuin. Dus dat is onze koekjesfabriek, heet dat. Kunnen kinderen met hun eigen fantasie kunnen ze koekjes maken. Er zit een oven in, een schoorsteen, een klein keukentje, een transportband. Er is Maken ze zandkoekjes? Maken ze zandkoekjes, ja, klopt. Echte zandkoekjes. Ja. En we hebben een waterspeeltoestel. Dat is natuurlijk ook hartstikke lekker voor in de zomer. Mogen ze ook gewoon nat worden. Dus dat is hartstikke leuk. En voor de kleintjes hebben we een speelheuvel. Waarbij gewoon, waar ze op de heuvel kunnen klimmen voor de echte jongsten. Een wat makkelijkere glijbaan. En hierachter hebben we nog een verkeerstuin waar de kinderen een rijbewijsje kunnen halen. Dus dat is met een... Is dat een beetje zoals zeg maar, vroeger bij Wachtenbeke? Dat ja, je klopt. Met een stoplicht en dat ze verkeersborden leren kennen? En klopt, dat soort, ja. We hebben ook verkeersborden en inderdaad haaientanden op de weg, rotonde. We hebben een kleine carwash, een tankstation. Dus ja, en dat wordt nog meer uitgebreid, maar het is stap voor stap. Oké. Ja. En kinderen, ik neem aan dat het dan ook skelters zijn waar ze zelf op moeten trappen? Ze moeten zelf trappen, ja. Niks elektrisch. Niks elektrisch? Nee, zelf trappen. Oké, en nou, dan was ik mij net hier aan het omkleden en daar was iemand van jullie bezig met allemaal een prachtige schilderijen te maken die opgehangen worden in een soort knutselhal of zoiets? De oude paardenstallen wordt onze knutselschuur, waarbij de kinderen dus creatief bezig kunnen zijn. En achter de oude deuren, waar de paarden vroeger stonden, komt dan inderdaad het schilderij van de paarden die zij heeft getekend, geschilderd. Geen echte paarden, maar kunstpaarden. Kunstpaarden, maar, ja, inderdaad. Ja. En wat voor dingen kunnen ze allemaal gaan doen? Van alles. Moet je denken in de lente aan een lentetuintje maken. Met de herfst pompoenen uithollen. Vogelhuisjes timmeren. Kerststukjes maken. Eigenlijk van alles wat. Als ze maar met hun handen bezig zijn. Als ze maar gewoon lekker bezig zijn. Dat is eigenlijk waar het jullie om te doen is. Ja, zeker. Ja. Ik vind het een hele mooie filosofie. Ik kan me ook voorstellen dat ouders er wel blij mee zijn. Want spelende kinderen zijn, nou ja, stil wil ik niet zeggen, want je hoort ze wel. Maar ze zijn in ieder geval niet aan het vervelen om je heen. Nee, we hebben in de zomer ook best vaak te horen gekregen van de ouders van we hebben zo'n heerlijke middag gehad, kinderen lekker aan het spelen. En wij hebben gewoon weer een keer met z'n tweeën een gesprek kunnen voeren zonder dat er een kleine doorheen Dus eigenlijk quality time voor iedereen. Voor de kinderen, in principe maar wel, ook voor de ouders. ja, daar zeker. komt het Ja, klopt. Ja. Oké.
En goed, we hebben nu een aantal dingen benoemd. Hebben jullie nog plannen op dat terrein qua spelen? Dat er nog aanvullingen komen of is het dan wel even klaar? Voor nu denk ik dat het heel even klaar is. Want het is natuurlijk, het zijn investeringen op investeringen geweest. Maar echt toekomstplannen. Ja, we willen ook graag nog een kas, een glazen kas. Waarbij we dus eigen kruiden en groenten en fruit kunnen kweken. Dat lijkt ons heel leuk. Maar waar we daar ook de kinderen bij kunnen betrekken. Zodat ze ook dat stukje aspect leren. Okay. Ja. Goh, nou, volgens mij zijn er nog heel veel plannen. Er zijn nog heel veel ideeën. Nog jaren voor. Ja, zeker. Ja, absoluut. Nou, Ja. super. Ik wens jullie daar heel veel succes Ja, bij. dank u wel. En nogmaals bedankt dat we hier Ja, onze graag opnames gedaan. mochten maken. Ja, graag gedaan. Leuk dat jullie er zijn.